Hij kwam langs en hij keek me aan en toen zei: hey meisje, laat eens je kutje zien. En wat ik wel heel eng vond die avond, is dat een van die jongens had een wapen. Toen kwam er best een man naast me fietsen en die pakte zo mijn arm vast. En uit het niets kwamen twee jongens van, denk ik, in de 20. Die liepen langs mij. En eentje die liep al verder. En een andere die kwam met zijn hand en kwam onder mijn arm door, over mijn buik, over mijn borst heen. Het is wel vaker gebeurd dat mannen dan wel aan mijn billen zaten. Maar dat was de eerste keer dat ze ook echt onder mijn rokje gingen. Meiden worden in hun gezicht gespuugd, ze gaan echt aan je borsten zitten. Als je geen reactie geeft, ben je een hoer. En als je wel reactie geeft, heb je capsones, ben je ook een hoer. Dus het lijkt wel ja, te evolueren, het lijkt extreem te worden, te escaleren. In de eerste van de middelbare school was ik 11 of 12 dat een jongen mij een stoephoer noemde. Ik heb het daarna vaker meegemaakt. Mensen die dingen naar me roepen, kankernegerin. High class bitch. Gewoon opeens, ja, kankerhoer. Ja, hoer, ik hoop dat je verkracht wordt in de bosjes. Hij zei, kut. Kut Marokkaan. En op een gegeven moment komt er een jongen op me af, die geeft gewoon een knal voor mijn hoofd. Die zegt, hey homo, je hebt mijn broertje in elkaar geslagen.